Ah ja, vraiment, quand il est sur Norbert Jung, quelqu'un qui est dans la 5e colonne, l'espionnage allemand, regardez, c'est tout pédant, on a trou, tout de France, quoi. Pédant, peut-être je joue une dude, les galions, les pédants, on trou. C'est tu, Norbert Jung, il m'a carré d'agaron, m'a carré de Reer Caron. En nog een keer is een keer in de groep Caron, nu een keer. Dat vergeet, dan moet ik sturen. Dat zo, leg maar wat, en die gaat dan nog ronden. Oké, dan kan ik go. Ah, dat kan go. Caron, als je dat poen naar de de begonnen maar. Ah, ja. Helemaal dat helemaal Caron. En was severe, Caron. Dat krijgen we helemaal. Oké, die mensen doen het. Ja, ook in Brussel. Ook in Brussel? Ah ja. Ja, die gaat ze daar, ja. Dus een keer, F, A, tremma, H. Je mag dan de gummers drukken, die. Ja, hier Suisse. Ja, maar Norbert Jung, dat is. Ben je die story fa? Ja, met Norbert Jung, die mensen gaan doen, en gewoon zo. En dat ook gewoon doen. En daar is maar, die gaan in Brussel, zo. Ja, en dan. En dan regen. Oké, laisse que rien, donc rappelle là. Chef de la commandanture Saint-Paul-de-Léon. Tenue de colonel waar ik af, dus tu. In Nis. En den kan je schijnt die voor en den kan je voor ja, trouwens de Jung weg. Ja. Hoe is het dan dat we gaan tennis hebben gewoon de Jung. Mais je pense rien, mais je pense quoi. Più je ken, ja. Mais là, c'est que je suis met goed à Brussel, oui. Dan, en is dat is zo klein de hoede, nu dan is een maat hen, puur met de kit. Ok, donc c'est et après c'est des bastons de hoede. Mais ça on beladen. Je vond een droog, ik had er bosset. Moet je kleven. Aha. Les matériaux que gelle choisi, on va la quête. Ah bah pas ramasser de la râler, on va ramasser la quête quoi. Et c'est une mise pour la circonstance. Capable de nut, en dan kan je petit bicher naar kastel met een kit. Mais de hoede super de bosset. Colonel mon cher, chef de la commandanture. Oui, donc il a été déplacé. Ok, dan is een maat, is een boeien, en klaar, ik produceer, ik is een treison, vraiment een la leia, ik tu een maat, en is ja ramasse gatto prisonnier, een taat quoi. Sai klaar. Ok, tribedier daar helemaal, je moet het tribegale, dat wordt een vlam, horen, helemaal, ik heb prisonnier, mais on dat. De couillon, tant pis. Stu goed, pico dans la quête ja, gewoon de stu. Maar tegen we zijn ook zelf is een belang, nu zo'n kit. Ja, dat die kerkastel, maar toch toch. Et ben la guille pure de hout waar et ça discussion donc que fait tout là. Maman France rose var. Maar ik kwit ja, daar was bro ben. Het in role. Maar maar de partiet et in op travel. Qui was non. Goed oui pela roi. Toi de wese pela roi, klein que tu de te cuito. Vadrement tu me la roi. Ouais. Pas de regarder. Grâce à Dr. Jung. Ah ja. Ja. Ja, en ze hebben forsen tegen zo'n Fransie, hè. Komt zo beter. Ah ben, ja. Force. Tu connais pas avec moi contre moi. Oui. Ja. Ja.